Als ik zo echt bezig ben en die fysieke handelingen, die maken mij wel rustig. Er zijn zelfs heel veel dingen die verdwijnen terwijl je aan het werken bent. Dat is ook de reden, denk ik, dat ik niet echt kan stilzitten of zo, of rustig zitten mijmeren in de zetel of een boek lezen is voor mij niet zo heel... Ik kan dat, hè. En ik kan ook wel eens lui zijn en eens een dag niks doen, maar dan krijg ik toch heel snel het gevoel, oké, dat is nu goed geweest, ik heb eens een dag niks gedaan en nu wil ik toch weer terug iets gaan bouwen, of iets gaan maken, of iets repareren, of als ik maar kan bouwen en als ik maar met mijn handen kan werken. Ik herinner mij wel dat ik als heel jong manneke aan de kust een heel deel sculpturen gemaakt heb in het zand. Liggende mensen en vrouwen en mannen, en die lagen er allemaal. Maar iedereen kwam daar naar kijken. Uiteindelijk stond er heel veel volk naar te kijken, naar die zandsculpturen zo. Die zo neig waren. Ook al als kind kon ik gewoon in een trein zitten. Ja, mezelf in een film wanen of zo. En dan speelde ik daar zelf ook wel in mee. Of een bijrolletje of zo. Maar ik kon me heel goed inleven in een situatie en daar bijna deel van uitmaken. En dat heb ik nu nog. Ik kan hier in mijn atelier zitten en dat is dan een wereld. Dat is dan mijn wereld. En die ruimte hier, die, ja, dus het is een stuk van mezelf geworden. En het werk dat hier wordt gemaakt natuurlijk ook. Ik merk dat ik heel perfectionistisch ben en dat ik ook niks zal buiten laten gaan zonder dat ik echt het gevoel heb van ah, het zit goed. Het zit goed qua kleur, het zit goed qua tinten. Ja, ik ben heel kritisch voor mezelf. Wat ik niet echt een slechte eigenschap vind, maar soms is het ook zo dat het ook wel snel moet gaan. En soms krijg je zelfs door de druk dat je hebt, krijg je wel betere resultaten ook. Omdat je dan onbewust spontaner gaat werken, dus het moet snel gaan. En zodra dat je begint na te denken, ook als je aan het werken bent, over dat werk, zit je vaak veel te fel in details. En dan wordt het minder interessant. Tegenover als je bijna je lichaam zijn werk laat doen. Het is een beetje zoals de liefdebedrijven, denk ik. Hè. Dan doe je dat ook zonder daarbij na te denken. En dan zit je in een bepaalde trance of een zekere sfeer, waardoor dat je lichaam het, of je handelingen het overnemen van je verstand. En dan, ja, dat is een zalig gevoel natuurlijk. Ik kan me inbeelden als schilder of zo, dat je heel je leven schildert en altijd bezig bent met verf. En dat zou voor mij veel te beperkt zijn. Daarvoor ben ik veel te wispelturig en ben ik ook veel te nieuwsgierig naar nieuwe materialen, naar andere dingen. Maar uiteindelijk vind ik het niet zo belangrijk in welk materiaal dat je werkt. Wat wel zo is, en dat is sedert dat die gebouwen hier allemaal werden gebouwd, dat ik heel veel recupereer. Heel veel materiaal uit bouwprojecten, die haal ik uit de containers en daar probeer ik heel veel mee te doen. En dat geeft nog eens een extra fijn gevoel, want je weet, allez, sowieso als je materialen gebruikt, of cement of polyester en zo, dat zijn allemaal zaken die niet altijd heel duurzaam zijn. Dus vind ik het wel fijn om bepaalde zaken die worden weggesmeten te hergebruiken. Ik heb ook nog andere jobs gedaan in mijn leven en ik weet dat dat mij heel veel moeite kostte om zeker ergens op een bureau te gaan of naar een werkplek en elke keer terug te komen. En die een structuur wat je moet inpassen en wat je moet werken aan deadlines. Oké. Nu heb ik dat ook wel, deadlines, maar je bent wel vrij om te bepalen wanneer dat je werkt aan iets. Hè. Dus dat kan 's nachts zijn of dat kan... Ja. Ik zie me niet direct een andere job doen. Ik heb 10 jaar lesgegeven en ik werd daar heel ongelukkig. Gewoon al het idee van, moet ik dit nu de rest van mijn leven doen? En dat was nogthans een job binnen het kunstonderwijs. Hè. In het hoger kunstonderwijs, dus dat was op zich geen missenjob. En niet slecht betaald ook niet. Maar ja, deze is veel leuker. Sowieso.